bericht waar het over gaat, let goed op. Geluid van snelwegen verstoort communicatie van vogels. Wetenschappers hebben ontdekt dat het lawaai van auto's ervoor zorgt dat vogels elkaar niet op tijd kunnen waarschuwen voor vijanden, waardoor ze niet kunnen ontsnappen. Ah. Wat een verhaal. René. Ja. Wat heb je? Het geluid van snelwegen verstoort de communicatie van vogels. Maar het ligt natuurlijk ook een beetje aan die vogels zelf. Ik zag laatst nog een duif heel roekeloos oversteken. Roekeloos? Roekeloos. Roekeloos. Zonder roekel. Zonder roekel. Ik zou willen dat als ik over de snelweg reed, dat mijn vriendin dan ook eens een keer de snavel hield. En ik zag laatst een groep vogels ritmisch tegen een geluidswal aanvliegen, zodat ze met elkaar konden communiceren via Morsecode. Nee, die eerste was best, hè? Ja, die had je tot laatst moeten bewaren. Ja. Het ligt natuurlijk ook een beetje aan de vogels zelf. Ik zag laatst een duif nog heel roekeloos oversteken. Serieus? Ja. Jongen, Rob, doe je ding. Het ligt ook een beetje aan de vogel zelf natuurlijk. Het is natuurlijk ook een kwestie van niet willen luisteren. Gisteren heb ik nog Niels Holgersson met zijn gans van mijn autogril moeten schrapen. Vogels zoeken nu een andere manier om elkaar te waarschuwen. Zo kakte laatst een meeuw mijn vooruit vol, waarna hij met zijn vleugel inschreef: pas op, havik op 11 uur. Vroeger hoorde je op een parkeerplaats naast de snelweg nog wel eens een oehoe. Tegenwoordig alleen maar joehoe. Dankjewel, Rob. Jordi, kom er eens in. Kom ik, jongen. Het geluid van snelwegen verstoort de communicatie van vogels. Ja, als vogels wil ik dan echt snel weg zijn. Ja, ja. Maar goed, de one-liners. Op zondagochtend wordt de communicatie met mijn vriendin vaak verstoord door fluitende kutvogels. Maar daar hoor je weer niemand over. Wat de communicatie van vogels ook behoorlijk verstoort, is dat je met klauwen vol veren geen enkele iPhone krijgt opengeswiped. Meneer Lisa. Volgens de vogels valt het probleem wel mee. Ze waarschuwen elkaar nu via Twitter. De enige vogels die elkaar wel lijken te verstaan, zijn Antilliaanse duiven. Maar ja, dat zijn nou net die roofvogels. En je bent al gewond. Lef hoor. Om toch een beetje op de hoogte te blijven, ontmoeten ze elkaar tegenwoordig bij Van der Valk. Omdat dat de enige plek is waar je als vogel nog wel naar toe kan. Ja. Oké. Je moet het durven, maar jij durft het ook. Johan, dames en heren. Ja. Wat een avond, hè. Het schijnt dat er nog één vogel is die er nog wel kan communiceren. De non-verbaalscholver. Snelwegen die verstoren de communicatie misschien, maar wat echt goed verstoort is een blender. Nooit uitleggen, je moet hem nooit uitleggen. Ik zal hem zo even uitleggen voor jou. Toch was er op een moment bij de snelweg een vogel die zich nog snel verstaanbaar kon maken tegenover de andere vogels. En hij vertelde snel een limmerik. Ja. Ik heb aan het begin uitgelegd dat een one-liner is één korte, hooguit twee regels. Limmerik is te veel. Oké. Okay. Dus hij vertelde nog snel een limmerik. Enthousiast. Een slangenbezweerder uit Leek zocht zijn slang al meer dan een week.
Maar de grappige vent sprak met Engels accent. Misschien eerst even zoeken in Snake.